standaard. Snel ging het in de eerste motor, snel zal het ook nu gaan. Mercedes staat voor een 660. Uit te lang. Ja, jullie wel. Ja, spektakel is hij wel een nakker gaan vanmiddag, dat kunnen we wel vertellen. Iedereen is nog in de race. Even de salto meer of minder, dat maakt ook niet zoveel uit, het hoort er ook allemaal bij. 640, Mercedes, 618. Oestra, Bakhuizen. Kijk, wat een gevecht daar, jongens. Prachtig. 4 ronden voor deze mannen. 4 ronden. Dit is de vrije standaard. Dit gaat snel, jongens. De motors zijn aardig getuned. Zijn een beetje 640, 695, 618, 37 en 614. 660. Johnny. Rood voor de keer. Rood. Oh, vet programma. Hij is zo mooi.